De flitsmarathon van de politie vandaag was in Limburg een flop. Op de E313 en E314 waren nauwelijks controles te bespeuren. En ook bij de meeste lokale politiekorpsen was maar weinig animo voor deze flitsmarathon. Zo'n flitsmarathon is een verkeerd signaal, is te horen bij de Limburgse korpschefs. Want de indruk wordt gewekt dat er alleen vandaag gecontroleerd wordt, terwijl er elke dag flitscontroles zijn. Ook de onvrede van de politievakbonden speelt mee. Die hebben deze week uitgeroepen tot een boetevrije week. Op de meeste plaatsen waren er niet meer controles dan anders, zoals hier op de Herkenrodesingel in Hasselt, waar je 90 mag, maar toch veel automobilisten zich lieten vangen. Er was bij de lokale politie weinig animo voor de flitsmarathon. Vandaag zijn er in Heusden-Zolder geen controles. Daar mag je niet op rekenen. Je kan er zelfs op rekenen dat er wel controles gaan zijn. Het is niet omdat wij ons niet aansluiten bij het concept van de flitsmarathon dat er geen controles zijn. Wel, het is te zeggen dat wij sowieso al veel flitsen. Wij doen heel veel snelheidscontroles, omdat dat de hoofdoorzaak van de verkeersongevallen is. Die marathon op zich, dat leeft dus op die manier eigenlijk niet, omdat wij het toch al belangrijk vinden om vaak te controleren. Ook op onze snelwegen moest je al met een vergrootglas naar de flitscontroles zoeken. Stellen dat de derde flitsmarathon een flop was, is dus niet overdreven. Ook al waren er korpsen die wel meededen. Tongeren organiseert sowieso regelmatig flitscontroles, maar zeker vandaag hebben we toch beslist om mee te doen en zelf met de interceptie van de overtreders. Dat kost extra manschappen, maar het voordeel is dat het ook een grote rugbaarheid krijgt en op die manier een preventief effect kan creëren. Deze flitsmarathon viel midden in de boetevrije week van de politievakbonden. Die zijn boos omdat een pensioenregeling bij de politie uitblijft. In feite boycotten zij de flitsmarathon. Daarnaast vinden sommige korpschefs de flitsmarathon ook een verkeerd signaal. Ik heb er ook een beetje een probleem mee om aan te sluiten bij de nationale actie, omdat je dan mensen al gauw de indruk geeft dat het alleen maar die dag gebeurt en op andere dagen dan weer niet. Terwijl wij de instelling hebben van dat we gewoon dagelijkse controles willen doen op onze manier. Wij passen onze eigen planning niet aan, maar ik geloof wel in de kracht van de communicatie daar rond en de aandacht die erop trekt. Ik pleit er alleen voor om te zorgen dat die aandacht er ook is buiten die dagen van de flitsmarathons. Conclusie, de flitsmarathon leeft niet in Limburg, maar hardrijders krijgen zeker geen vrij spel.